welke chocoladeletter kerst het beste keerpje van de meeste chocolade? S? Hoe zou de S? Nou, dat is Sjoerd. Dat is de allerbeste. En Jo hiet de Sjoerd? Ja, daarom. Ik de M of de W. De R, want ik eet riemer. Ik denk van een M. Ik heet Jan, maar ik heb liever een M. Volgens mij waren ze allemaal even zwaar. De M of zo. Misschien de W dan. Welke haal jij altijd? Nou, gewoon een B. Want jouw naam begint met een B. Ja. Maar je wil niet een letter met meer chocolade. Nou, op zich wel. Ja. Maar je haalt hem dan niet. Nee. Qua gewicht binnen ze alweer hetzelfde. Letter I, die is dan weer wat dikker. Letter M liep het altijd grutter, maar dat is hij net. Tijd van de test. De waard zijn dat de gruttere letters tinner wezen zoen, maar de I is duidelijk tinner als de W. Maar de I is net in zijn eentje, maar mooi twa. Het is zelfs meer. Het is zelfs beter een I hè, als een W. Als het 3 gram meer chocolade hebben.